een gedicht uit Herman Gorter's bundel Verzen uit 1890 lezen, doet pijn aan de ogen als keek je naar een pointillistisch schilderij van Georges Seurat. Gorter schreef dan ook over zijn bundel: ik wilde het helste licht uit de taal slaan, want diep in het hart van de taal leeft een wit licht. Zoals bijvoorbeeld in dit gedicht, dat niet toevallig, maar zonder dat het met zoveel woorden wordt gezegd, handelt over de zonsopgang, waarbij de zon geleidelijk door de sneeuwwitte wolken priemt, ze uiteenjaagt en er bovenop zetelend de hemel en meteen ook de wereld in bezit neemt. Toen bliezen de poortwachters op gouden horens, buiten daar spartelde het licht op het ijs. Toen fonkelden de hoge bomentorens, blinkende sloeg de oostenwind de zeis. Uw voeten schopten omhoog het witte sneeuwsel, uw ogen brandden de blauwe hemellucht. Uw haren waren een goud gespannen weefsel, uw zwierende handen een roofvogelvlucht. De ogen in u die fonkenden jong gouden, het bloed in u vloog wentelroowiekend om. De ogen der lucht die antwoorden zo gouden, boven dreven ijsschuimwolken om. Ijskoud was het, lagen de waters bezijen klinklaar van ijs niet, spiegelend onder zon. Schreeuwde het hete licht niet bij het overglijden, omdat het snelvoetig de kou niet leien kon. De bolle, blauwwangige lucht blies in zijn gouden horenen omgespannen met zijn vuist. De lucht kon wijd weer klinken, niet meer houden, berste en brak en blauwe sneeuw vloog vergruist. De wereld was een blauwe en witte zalen, daar stond een sneeuwbed tintelsneeuw middenin. Uw goudhoofd naar zwaanveren ging te dalen, lachende laagt ge over het veld, handblanke, blanktande, trantele koningin.